Het stiet al jaren leeg, het gebouw van de oude Happy Wok in Dokkum. Dags wien de wel nieuwe plan voor het pand, namelijk een hardrockcafé. Maar dit idee is uiteindelijk net van een groenkaam. Een groep investeerders is intussen dwaande met nieuwe plan. We vinden een van de mooiste hoeken van Dokkum. En dat stiet nog een mooi kopje leeg. En dat is zojuist een hardrockcafé in, dat is net Troggingen. En alle keer naar Biedelrand, dan dacht ik, wat is een mooi pand, wat is het echt een schitterend mooi ding. Wat kan er wat moois van komen? Wat zou het mooi zijn dat die mooie wenningen in kwam of die een of te horen? Ik denk wat mooie herenhuizen zo leuk werden voor de oudere meisjes. Dan komt de namen weer om, altijd in. Dat is wel leuk. Maar daar ken ik meerdere wenningen in. Kantoren om te zoeken, advocatenkantoor, gewone kantoren. Ja, het zijn heel prettige mogelijkheden. Hoewel het exacte plan onder oren al hangend van de gemeente, is het dus wel duidelijk dat er geen café in komt, maar dat het vooral om wenningen gaan zal. Dat is heel specialistisch, dan mag je natuurlijk zo'n prettige vergunning aan hebben en dat mag je zelf ook bollen. Het is misschien wel leuk dat er kwam binnen het kleerwest, maar dat is dus net zo. En ik denk dat er een prettige woningnood ook wel is. Er is nog steeds een prettige vraag, nog steeds een prettige meisje die ziek je. En er is een prettige ouder die een leuk plakje ziek je, dicht bij het centrum. Nou, dat is dit. Dicht bij de supermarkt, vrij parkeren. Dit had wel eens alles voor mij. En we moeten maar zien wat er van komt. En we hopen dus mij samenwerken met de gemeente, misschien ook met dat panwerk, omdat ze dat verorien willen. Wanneer het waarden van het gebouw mij een hele oren invulling open gaan zullen, is nog de vraag. Al hoop je de investeerders om hier wel een hele stap verder te wijzen. We hopen zo gauw mogelijk natuurlijk, hè, want het stiert nog lang en al leeg. Maar vanaf januari gaan we echt los. Hè, gaan we tekening meiden met de gemeente in overleg. Wordt het eventueel de mogelijkheden binnen. En we hopen op een hele mooie nieuw plan hier voor deze hoeken.